Goeiedag. Ja. Dit is Omroep Friesland hier. Mooi. En we vragen ons altijd wat hing er bij jou boven de bank? Spiegel? Spiegel. Ja, Mogen we die misschien even zien? dat weet ik wel. Oh. Ik ga nog wel even zaterdag. Ja, spiegel hè. Wat zijn jou? Een spiegel. Oh ja. En dan tikken. Ga ik van mijn maatje krijgen. Oké. Want je mag graag even naar jezelf zien? Nou, nee, dat is ook net immers. Oh ja. Dat is toch eigenlijk. En boeten hing het een boert maar tuingereedschap uitleenpunt. Hoe zit dat? Ja, mensen in de buurt die kan het gereedschap die met mij bijhalen als die in de tuin mogen zijn, maar dat doe ik van woningbouw Friesland. Oké. En dan hebben ze jou een beetje ongewezen als uw deelpunt. Ja, dat doe ik al jaren. Dat doe ik al vrijwillig. Ja, en waarom vind je dat mooi, als ik ze dan? Nou, mensen die weinig gas hebben, maar die kan toch luxe de tuin doen. En dat ze dan kan door het zelf. Dus je bent op zich wel een aardige vent. Ik ben, ja hoor. Maar jij hebt wel wat gevaarlijke tatoeages. Ja, gelukkig. Een pistool? Dat dit mij, hè? En echt net. Nee. Wat nou? Oh, ik ben op internet aan het draaien. Ik ben even zien dat het nog speelt. Ja, je bent zelf wat dan piraten? Ja, al hier een zilvervogel. De zilvervogel? Ja. Zat even wat aan tover in. Zo hé, ben je jou hier al innig? Ik ben hier alleen, ja, maar mijn oude trouwe ontje. Juist hem. En hoe is dat altijd zo west? Of, Nee. Ik ga hier samen bellen. Ja, en ja, die moet ik wel naar wijzen. Ja. Ik had wel een nieuwe vriendin, maar die willen het hier net, zeg maar. Nee, precies. Ook met een zilvervogel en weer die jonker, en allemaal van die de blokken. En goeiedag, ik hou de pokaal schijnen eraan. Dan is het ook zo'n braver programma. Kom zo dan, allee. Hartstikke idee. Ja, idee hè?